De Deltaweg moet veiliger worden voor het autoverkeer. Maar wordt dat niet voor fietsers volgens de dorpsraad, die hun fietstunnel willen behouden? De hele doelstelling van de vernieuwing van de Deltaweg is betere doorstroming, maar ook verhoging van de veiligheid. En dan ga je 4 conflict situaties, hoe heet het dan, creëren waar fietsers in contact kunnen komen met automobilisten. Dat is eigenlijk van de gekken. En wat zit er verder in deze Zeeland nu? Opnieuw problemen met de renovatie van de Zeelandbrug. En in Vlissingen wordt er niet gestaakt, maar geschaatst. Goedenavond. Dorpsraden in de buurt van de Deltaweg hopen vurig dat de fietstunnel onder de kruising tussen Goes en Seer-Hendrikskinderen kan blijven. Volgens de vernieuwingsplannen van de provincie zou die tunnel verdwijnen bij de aanpak van de Deltaweg. Eind deze week stemt de Provinciale Staten erover. De Deltaweg tussen Goes en Seer-Hendrikskinderen. Fietsers steken hier over, maar dat is best risicovol. Redelijk, ja. Ja? Ja. Kijken mensen niet goed uit of wat? Ja, en het is sowieso best een grote weg, dus best gevaarlijk, ja. Gelukkig is er ook een tunnel, maar die verdwijnt in de plannen van de provincie. Heb ik een probleem, moet ik om gaan rijden of via de weg wat gevaarlijk is, dus ik wil het liever niet. Ook de dorpsraden van dorpen in de buurt begrijpen niets van het provinciale plan. De hele doelstelling van de vernieuwing van de Deltaweg is betere doorstroming, maar ook verhoging van de veiligheid. En dan ga je 4 conflict situaties, hoe heet het dan, creëren waar fietsers in contact kunnen komen met automobilisten. Nou, dat moet je niet willen. Dat is eigenlijk van de gekken. Als je zegt dat de tunnel die er nu ligt, die heel veel gebruikt wordt, dat ziet u ook wel wat dat betreft, als die dan plotseling gewoon gestopt, weggehaald wordt en we gaan terug naar de tijd van 40 jaar terug. Ik werk toevallig in het onderwijs, dus ik heb er dagelijks mee te maken. Heel veel kinderen die gaan hier via die tunnel de zak in. Dus ja, het is van levensbelang dat die blijft. De kinderen zijn natuurlijk druk, vaak snel afgeleid. Ze zijn afgeleid, dus ja, dan weet je wat er gebeurt. Hè. Ongelukken kun je op wachten. En bij mij aangeschoven politiek verslaggever Marcel de Kraan. Ja, straks gaan we het over de tunnel hebben, maar eerst even die vernieuwingsplannen die de provincie heeft. Kan je die in een notendop even uitleggen? Ja, die vernieuwing van die Deltaweg, die N256, dat wordt echt een megaproject. Er komen ongelijkvloerse kruisingen, waardoor de stoplichten weg kunnen. Er komen ook viaducten. En daardoor zal ook het landschap wel veranderen. Want zo'n viaduct gaat natuurlijk de lucht in, dus je gaat relief zien. Geraamde kosten 154 miljoen euro. En over 8 jaar, 2033, moet het allemaal klaar zijn. Ja, inderdaad een megaproject. Dan even naar de tunnel. De dorpsraden willen hem behouden. Denkt de politiek daar ook zo over? Partij van de Arbeid GroenLinks komt vrijdag als Provinciale Staten vergaderen met een motie om die tunnel te behouden. En het zou best wel eens kunnen dat die motie een goede kans maakt als er over wordt gestemd. Dan is er nog de gemeente Goes. Die hebben een zienswijze ingediend bij de provincie. En het komt er eigenlijk op neer dat ze 2 tunnels willen. 1 bij dat kruispunt dat je net zag bij Goes. En 1 iets noordelijker bij Wilhelminadorp. Ja, dan kan je natuurlijk iets willen. Moet dat natuurlijk ook kunnen. Is het ook te betalen? Ja, 154 miljoen gaat het dus kosten. Maar er is bijgezegd, daar zit een marge op van 35%. Zowel naar beneden als naar boven. Nou, dat betekent een marge van 54 miljoen euro. Nou, het lijkt me dat je daar wel een fietstunnel van aan kunt leggen. We gaan het afwachten. Marcel, dankjewel. De provincie heeft het contract opgezegd met de aannemer die de Zeelandbrug zou gaan renoveren. De renovatie zou ruim 20% duurder uit gaan pakken dan afgesproken. En dat is te fors volgens het provinciebestuur. De monumentale brug is hoognodig toe aan een opknapbeurt. Zo is het beweegbare deel aan het einde van zijn levensduur. Het is niet de eerste keer dat er problemen zijn rondom de renovatie. Eerst kon er geen aannemer worden gevonden die de klus wilde klaren. De provincie hoopt erop dat de renovatie zoals gepland volgend najaar kan starten. Met een paar weken vertraging is nu ook in de gemeente Sluis de Flex gaan rijden. De busjes die je van tevoren moet bestellen zijn een aanvulling op het gewone openbaar vervoer. De Flex brengt je naar een bushalte in de buurt of direct naar je bestemming. Het Flex-systeem rijdt nu in 5 Zeeuwse gemeenten. De provincie voert Flex geleidelijk in heel Zeeland in, waarbij grote bussen alleen nog op de hoofdroutes rijden en je voor de rest de Flex kan boeken. En bij een inval in een woning in Kloetingen zijn een 34-jarige man uit Kloetingen en een 36-jarige vrouw uit Seer-Arendskerke aangehouden. In de woning werden behoorlijke hoeveelheden verdovende middelen gevonden, waaronder hash, amfetamine en MDMA-pillen. De politie kwam de woning op het spoor na anonieme meldingen uit de buurt van de woning aan het Binnenhof. Jonge mensen trekken en de kunsten in de regio met elkaar verbinden. Dat is het doel van het nieuwe kunstenplatform in Zeeuws-Vlaanderen. Podium en Pagina heet het. En de bedenkers ervan hebben een missie.
Een cultureel podium voor Zeeuws-Vlaanderen. Dat was al jaren een grote wens van Sander Kompiet. We hebben heel veel creatieve kracht in de regio, heel veel creatieve geesten en groepen. En ik denk dat het hoog tijd is om dat wat meer met elkaar te verbinden. Daar hebben we het al heel wat jaren over en iedere keer ging dat idee in een lade en dan ging die lade weer dicht. En op een gegeven moment dachten we van ja, nou is het klaar, nou moeten we er echt iets mee gaan doen. En nu is het tijd daarvoor en dit is dus het gevolg. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. En we willen nieuw publiek aantrekken, jong publiek. Ik merk dat als je kijkt naar de doorsnee theaterzalen, dan zitten daar toch vaak ouderen. Daar is niks mis mee. Alleen denk ik wel dat het nu tijd wordt om uit een ander vaatje te tappen en om dus ook jongere doelgroepen aan te spreken. Het is fijn als talentvolle jonge mensen die hier heel veel zijn, als die ook hier kunnen blijven en hier hun podium hebben en hier hun dingen te doen hebben. Ja, nou, dat is inderdaad een uitdaging. Wij proberen samenwerking op te starten met scholen, met culturele centra. We proberen volop actief te zijn op sociale media. En we hopen die jongeren te enthousiasmeren voor wat wij doen. Dit is natuurlijk ontzettend leuk, want er gebeuren nu 2 dingen. Dat is namelijk dat hier het theatercafé van de Koning van Engeland gezien wordt, wat een ontzettend leuke plek is. En wat daar mijn rol in gaat zijn, ik mag nu een paar gedichten voordragen. Het lied van de markt. Dat zal toch fijn zijn, een grote markt met plekken om te dromen. Je ogen dicht. Een vogel fluit van Ulst. L'oiseau sur la branche. Het nieuwe cultuurpodium presenteert zich met een kerstvoorstelling in de Koning van Engeland in Hulst. Voordrachten, vertellingen, poëzie, muziek. Dat is eigenlijk in een notendop. En het gaat eigenlijk meer om de beleving. Sfeer, warmte, gezelligheid. In een gotisch bed van historische makelij. En als die spijtig genoeg niet weerkeert, dan zingt uw dichter er wel die kiosk met mooie krullen bij. Bij Krabbendijken komt volgend jaar een nieuwe opvanglocatie voor 150 Oekraïners en 29 statushouders. Dat heeft de gemeente Rijmerswaal besloten. En hier moet hij komen, aan de Schapendijk, ten westen van Krabbendijken. En omwonenden zijn gisteren ingelicht. Nou, niemand is enthousiast. Laten we daar heel helder over zijn. Ja, ik ben van mening dat als we dit proces goed gaan begeleiden vanuit de gemeente, zoals we dat ook gedaan hebben in Ierseke, dat wij alle zorgen van de omwonenden weg zouden moeten kunnen nemen. En dat ze het misschien in de toekomst wel zien als een stukje aanwinst. In Ierseke kwam eerder een soortgelijke opvang en daar is de buurt tevreden, zoals deze meneer vertelt. Nou, dan ga je prima. Die mensen, ja, het is jammer als ze niet een beetje Nederlands kunnen, maar ja, voor de rest gaat het eigenlijk goed. En dat hoopt de gemeente ook voor de nieuwe opvang bij Krabbendijken, die in september open moet gaan. Het demissionaire kabinet werkt aan een, volgens hen, nette nadeelcompensatie voor vuurwerkverkopers. Dit jaar mag er voor het laatst consumentenvuurwerk worden verkocht. Met hoeveel geld het kabinet nu over de brug wil komen is nog niet duidelijk. Dit voorjaar liet het kabinet nog weten niet verder te willen gaan dan 50 miljoen. En de vuurwerkbranche wil een kleine 900 miljoen euro ter compensatie. Door het aanstaande vuurwerkverbod verwachten vuurwerkverkopers wel een topjaar. Op veel plekken ligt het aantal voorbestellingen nu al 2 keer zo hoog als vorig jaar. En er zijn geen aanwijzingen dat bewoners van het asielzoekerscentrum in Goes zijn geïntimideerd. Dat schrijft minister Mona Keizer in een antwoord op Kamervragen van de SGP. Die partij vroeg de minister om een reactie na berichtgeving door het Reformatorisch Dagblad. Die krant schreef dat een gezin in het AZC in Goes zou worden gepest en mishandeld door andere bewoners, omdat ze tot het christendom waren bekeerd. De SGP wil dat een christelijk gezin geen kamer meer hoeft te delen met moslims, maar daar gaat de minister niet direct in mee. En op de Dam in Amsterdam demonstreerden studenten vandaag tegen de bezuinigingen op het hoger onderwijs. Maar Zeeuwse studenten hadden hele andere dingen te doen. Zo lag er vandaag een schaatsbaan in de aula van de HZ. De ijsbaan lag er vooral om internationale studenten kennis te laten maken met een Nederlandse traditie, inclusief oliebollen. Hoe gaat het schaatsen? Ja, het is net wat anders dan echt ijs natuurlijk. Maar als je je creativiteit gebruikt, dan kom je er wel. En vandaag zijn er ook demonstraties in het land voor meer geld naar het hoger onderwijs. Maar jullie schaatsen liever?
Daar houden we niet heel erg mee bezig, maar ja, het schaatsen is leuk. Veel ijspret dus, maar ondertussen demonstreerden weinig Zeeuwen mee in Amsterdam. Ik heb het idee dat de studenten hier niet zo heel veel mee bezig zijn. In ieder geval in mijn kringen, wat ik ervan hoor, niet. Ik hoop dat daar ooit nog verandering in komt, want het is wel belangrijk, vind ik. En dus ook de HZ moet miljoenen gaan bezuinigen. Je zou denken, dan moeten studenten ook in het verweer komen. Daar vinden ze wat van. Dat zou je denken, ja. Ik in ieder geval wel. En ik ken ook wel studenten die er zeker wat van vinden. Maar die stap zetten naar demonstratie, dat is nog net iets wat niet veel mensen hier nemen, denk ik. Ja, de temperatuur die deed niet winterachtig, maar lenteachtig aan. Maar het weer werkte verder niet mee aan dat beeld, want het was grotendeels bewolkt met miserbuitjes. En wie geluk had, kon vanmiddag ook nog een glimp van de zon zien. Morgen wordt het wel grotendeels droog, met af en toe ook zon. Temperaturen vergelijkbaar met vandaag, maar wel met een krachtige wind uit het zuidwesten. En de dagen erna blijft de bewolking hangen, maar het is wel grotendeels droog. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Volg ons onder meer online om op de hoogte te blijven van het laatste nieuws. Dat kan natuurlijk via onze app of via omroepzeeland.nl. Voor nu in ieder geval nog een hele fijne avond en graag tot morgen.